Miljoen, het is woensdag 29 april. Dit is Bient Miljoen. Wat is de wier van de verhalen oer Hitler? Sjoerd de Boer die zocht het uit en schreeuwde het boek De Hitler-mythes oer. Sportinstructeur Teertse Tichelaar die gaat zijn eigen training ontwikkelen en liet mensen zwetten in een oude havenloods. En je riebewieshelly is eigenlijk gewoon al een hele put. Alex Baalmans die had een rietskwallen verdorven. Goed, daar ook gekeken. Terugdraaien. En stoppen. Als je dit doet met je examen, is hij goed. Maar goed kijken. Ja, prachtig om te zien. Maar Ja. ik dacht van dadelijk, jeetje, is dat net vreselijk gevaarlijk eigenlijk? Dat je niks jaren. Nou, je kunt beter wat zien dan horen natuurlijk. En ja, het is niet gevaarlijk. Het is Nee, niet het is niet gevaarlijk. Nee, ze waarnemen gewoon alles veel beter dan wij. Oké, En dat is het leukste eraan, ja. om alles beter te brengen. Nou, we zullen zien hoe dat aan zijn gaat, want we mochten mooi dus erin. Ja. Maar daar behandelen ze nog, de helft nog volle meer mensen. Ik met Ja. ADHD. Ja, autisme Ja. en PDD-NOS. En ook de reguliere leerlingen natuurlijk. Ja, maar de meesten zitten allemaal klamme handjes. Ja, En nou ja, dan helpen ze eruit. Dat is ja, mooi. wij helpen ze mee, ja. Oké, fantastisch. Ja, en de vrouw die je kreeg, of die je nou sjuggen in beeld, dat is Aafke Janne van der Wal. Die tolkt voor u. En die zul je aan zijn nog een keer waarom zien. Ja, hij zoer van Joodse komaf homoseksueel. En na de oorlog naar Argentinië vlechten wezen om daar in jontje 86 te sterren. Oer Adolf Hitler gaan de wildste verhalen en mythes. En ze zijn optekenen in dit boek. De Hitler-mythes, dat correct uit is. En schreeuwt terug oud-dokkemer Sjoerd de Boer. Welkom. Dank je. Ja, nou, dit is een dik boek. Er zitten heel veel mythes en verhalen in. Ja. Maar dat zou ik wel wat doe je zelf. Want als je alles uitpluizen, dan mat je echt helemaal obsedeerd wezen door iemand. Ja, dat klinkt heel fout, hè, obsedeerd. Ja. Maar, nee, ja, dat is niet zo. Ik ben heel erg geïnteresseerd in de geschiedenis rondom Hitler. En dingen die slecht zijn, die hebben een soort randje waar je makkelijk je in verdiept natuurlijk. Ja, maar het boek iets- had nog veel dikker kunnen zijn. Ja, Hoor. We hebben geschrapt, we hebben hoofdstukken eruit gehaald. Dus ik heb nog wat liggen. Ja, oké. Ja. Nou, zullen we beginnen met een paar van die mythes? Dat Joodse verhaal. Ja. Kijk, wat u, want dat is dus net weer. Ik ontkracht het wordt dadelijk maar. Ja, maar hartstikke fijn, want dat moeten we ook zo snel mogelijk Ja? ontkrachten. Want je zegt eigenlijk van ja, er is een Jood die is verantwoordelijk voor de dood van 6 miljoen Joden. En als dat niet waar is, ja, dan moet je dat natuurlijk niet verder vertellen. Dat is een vervelend verhaal. Er zit wel een waarheid achter. Dus er is de opa van Hitler, die is eigenlijk nooit ingevuld in de officiële papieren. En daar is later heel veel discussie over gekomen. Het was nooit gebeurd als die man natuurlijk niet bekend was geworden, maar het was Hitler. Dus, en nou ja, om een lang verhaal kort te maken, eigenlijk 10 jaar geleden is aangetoond met DNA dat Hitler wel degelijk een Hitler was. Ja. Dus de discussie is eigenlijk gesloten. En- Oké, maar dat heb je dus al die onderzoeken, al die documentatie, heb je jou uitzocht, Ja. samelen in het boek. Ja, ja. Ja, Ja. nou, aardig om te lezen, want ik ben net gefascineerd door Hitler, maar wel door de Tweede Wereldoorlog. En dan Ja. komt dat wie zonder die man wie die net ontstien. Even waarom nou een oorverhaal, want daar wie ik net zo goed van op de hichte. Vond ik zelf bijzonder. De Britse soldaat Henry Tandy. Ja. David Ja. van Sayn, dat hij uiteindelijk de verantwoordelijk is voor het feit dat hij nog leefde in de Tweede Wereldoorlog, hè, Hitler? Ja, ja, Hoe zit dat? ja. Nou ja, dat is altijd verteld aan de man zelf. Die heeft dat geloofd totdat hij stierf. Dat hij oog in oog heeft gestaan met Adolf Hitler. En dat hij... Dit is hem. Dit is een soldaat dus die Ja, in de Eerste klopt. Wereldoorlog vochten het. Ja. En op een gegeven moment zei Hitler... Hitler die stond voor een schilderij en die heeft eigenlijk die mythe zelf bedacht. Die stond voor een schilderij en die zag eigenlijk een Engelse oorlogsheld. Dus om zijn eigen rol, die helemaal niet zo heldhaftig was, een beetje op te pimpen, zei hij van, ik ken die man, ik heb die man gezien. En dat verhaal, dat kwam in Engeland terecht. En, Maar dit is het schilderij. ja, en daar zie je die man nou ja, ik weet niet precies wat hij op zijn nek heeft, maar Nou, in ieder een geval slachtoffer, gewonde ja. soldaat of die tilt hij mee. En hij kende hem. Ja. En Hitler zei, die man ken ik. Ja, want hij was hem tegengekomen midden in een dorp. Hij was zelf gewond, begreep die meneer Tandy later. En toen heeft Tandy niet op hem geschoten omdat het een gewonde Duitse soldaat was. En daardoor leefde hij nog. Ja, En en dat- daar heeft hij zijn hele leven last van gehad. Dat kun je nagaan. Je had Ja. Hitler kunnen doden, maar je doet het niet. Maar dat is een blamage. en dan komt het erbij.
Dan gaat de Sjoerd de Boer Ja, al en die dan- met een van Dokker, dan gaat spitten. En dan pak ik, ik hoefde niet eens te spitten, want er is een heel klein boekje over verschenen. Vlak voordat het in de pers kwam. En het laatste hoofdstuk toont aan dat het gewoon niet waar is. Omdat? En ik wist het. En Ik waarom wist het? het zelf ook. Nou ja, Hitler was 100 kilometer verwijderd. Hij was gewond geweest, kwam net terug bij zijn eigen regiment. Zat 100 kilometer verderop. En dan had hij lopend naar een dorpje in Noord-Frankrijk Dus dat moeten kon gaan. het. Nee, dat Mythe is- ontkracht. Ja, Ja. onzin. Nou, dan die oren. Werd Ja. echt een heel soort oer sprutsen is dat hij vlechten is. Dat hij dus Ja. net zelfs moord pleegt het. Ja. Wat is er al helemaal gebeurd? Ik geloof de botten binnen cremeert. Of, hij wie dan cremeert daar ergens Ja, ja. in Duitsland nog. Maar dat die Ja. vlechten weer naar Argentinië. Ja, er zouden allerlei onderaardse gangen zijn naar nog duisterder gangenstelsels waardoor die kon ontvluchten. Ja, want Er zou even een foto. Ja, dubbelgangen- want dit zou dan de Hitlerwijze in Argentinië. hè? Ja, Letterlijk. je zou bijna zeggen van dit Nou. is hem, hè? Ja. Wat je er dan bij? Ja, prachtig. Het kan natuurlijk zo zijn, hè? Maar tegelijkertijd hebben we 2 prominente getuigen die voor straf 15 jaar in Russische gevangenschap hebben gezeten. Die voortdurend, ook al werden ze afgeranseld door de Russen, voortdurend hebben volgehouden van wij hebben gezien dat Hitler dood was. Ik heb zelf een getuige gesproken, de laatste getuige die nog in de bunker, van die bunkerscène die nog in leven was. Die heeft zelf sprutsen. Ja, die heb ik zelf gesproken. Die is inmiddels overleden, die man. Ik had ontzettend geluk dat ik daar terecht kwam. En die heb ik ook gewoon letterlijk zelf kunnen vragen van, nou, wat heb je gezien? En die beschreef mij dat hij keek naar binnen in de kamer van Hitler. Hij moest even voorbij Bormann en al die mensen die gesneuveld zijn of zelfmoord hebben gepleegd. Moest hij kijken en dan zag je Hitler zitten. Een beetje weggezakt, even bruin ernaast. Heeft later gezien dat de lijken naar boven werden getild. Ja, dan is wat mij betreft de bewijsvoering rond. Ja. Dan heb ik het van een getuige die Hitler kende voordat hij dood was. En die het Die lijk heeft het- gezien en heeft. dan is het voor jou. Ja, en als je die getuigen van het Argentinië-verhaal bekijkt, dat is van een niveau dat ik denk van, dat is de zus van iemand die. Ja, al oké. overleden Maar die is, foto, weet je wel. die lieken dan nog wel aardig. Ja, ik heb wel meer foto's gezien hoor. Ook van het meisje waar hij verliefd op was. En die lijkt toevallig heel erg op zijn eigen zus. Dus je kunt een heleboel foto's naast elkaar zetten. En daar heb ik niet zo heel erg veel mee. Het schijnt dat het kaakmateriaal van Hitler dat in Moskou ligt. En dat is bevestigd door 3 tandartsen. Oké. Ja, dat vind ik ook wel wat. Ja. Maar is er nog een mythe waarvan je denkt, dat zie je om? Er is iets met die man. Er klopt iets niet. Maar we hebben geen... Ja, dat mag natuurlijk best. Nee, maar ja, kun je het bewijzen? Mijn boek gaat erover. Als ik er zijn allerlei uitspraken gedaan in Amerika. Een enorm psychologisch rapport op basis van anderen. Dus wij kunnen wel wat zeggen. Maar je moet die man zelf had je moeten onderzoeken. En dat is dus niet gebeurd. Nee. En dat had ik willen hebben. Maar ja, goed, dat bestaat niet. Nee. En er zijn wel eens wat speculaties over. Maar het is er gewoon niet. Ja. Ja. Nou, bijzonder. Ja. Sneutemoorn, dan ben je bij uw collega's van Op en Uit. Ja. Dan kun je nog wijdwijdig vertellen. Dat is dan begint van op 9 uur is dat te jaren en dan meer hoe dit verhaal. Ja, dadelijk hebben we nog een verhaal over de oorlog. Dan het persoonlijke herinnering aan al het verdriet dat het nazi-regime veroorzaakt had. Ja, slepen met bjemstammen. Maar een hamer slaan op een rubberen boon of opdrukken het in een stellage. Het ouderwets pompen in de sportskwallen liep het voorbij. En heel tijd meer mensen willen sporten op een Spartaanse wijze zonder franje. Nou, sportinstructeur Teertse Tichelaar die ontwikkelde zijn eigen training. En die beeldt alle wijsdies zien sporters al in een oude haveloods in Haas. Teertse, welkom. Ja. Even heel wat doors van Hitler naar Ja, zo heel goed. keihard trainen. Maar bist ook zo'n bist een man die even die cliënten aanbeeldt? Nou, dat valt wel mee hoor. Ja, dat valt wel mee. Zeker niet op woensdagavond, want ik wil het vooral ook leuk houden voor de mensen. Dat het voor iedereen te doen is. Dus iedereen bepaalt ook een beetje zijn eigen intensiteit. Ik geef wel de oefeningen aan, maar iedereen die kan zo hard trainen als hij zelf wil. Ja, zullen we het gewoon even zien? Want we hebben West op een wijze dit te doen. Mensen kunnen er gewoon heen bij die 4 euro betalen en lekker los. En lekker los, ja. Oké, we gaan even opstellen langs de lijn. Ja, we brengen naast de lijn. Even naast elkaar.
Iets te laat. Beetje heel binnen. Leuke entourage. Oorsoort meisje. Net meisje die bang ben om vies te worden. Ja, absoluut. Mooi. Ik zie dit in de kranten. We zeiden, dit is leuk. Lekker boeten en nou, zo is weekend verhoordheid het programma. Dus dat zie ik gewoon heel erg leuk. Ja, ik al op het strand en alles. Dus, ja, en op de Zeediek. Dus dat is leuk, al wisseling. Best wel zwaar. Maar wel leuk. Ja, dit dat verhaal met die hamer. Wat voor spieren kweek je ermee? Ja, het is eigenlijk een totaaloefening waarbij heel veel spieren worden aangesproken. Benen, buik, rug, armen, schouders. Een stukje cardio, je hartslag gaat natuurlijk flink omhoog. Maar Dus er zit van alles in. dit is heel net wat liek het op was ek dorst, want dan werk ik in de sportskwallen. Ja. Ja, als karateles, maar door zelf een survivaling. Maar ik gewoon die jongens die maar die gewichten staan te pompen. Wat is nou het verschil hiermee? Ja, je ziet dat de fitness toch een bepaalde ontwikkeling doormaakt. Vooral de laatste jaren is dat heel erg bezig. Opkomst van de survivors natuurlijk al heel lang bezig, sinds 88 al. Dat is dan echt een Hollandse of een Nederlandse uitvinding. Maar de fitters zoals die oorspronkelijk eruit ziet met machines en gewichten, ja, dat is aan veranderingen onderhevig. Niet dat het verkeerd is, nog steeds altijd heel erg goed. Vooral de losoefeningen, dus niet op het toestel zitten, maar gewoon losoefeningen waarbij je heel veel spieren moet gebruiken. En je ziet ook dat mensen toch andere uitdagingen gaan zoeken. Vooral ook functioneel trainen, waarbij je hele lichaam traint. Net alleen maar om dikke spierband te krijgen of borstspieren. Nee, absoluut niet. Wat Echt het lichaam trainen op duwen, trekken, slepen, dat soort dingen. De oerkracht. De oerkrachten, Maar ja. het is wel heel bijzonder, want die loods die daar is, die is net van die. Nee. Hoe werkt het? Ja, ik doe ook veel aan wegatletiek en een van mijn trainingsloopjes loopt dan ook over de haven. En ik liep al heel de tijd met de gedachte rond van ik wil hier iets gaan doen. Dan heb ik wel een grote loods nodig, want ik wil niet alleen afhankelijk zijn van het weer. Ik wil binnen kunnen trainen als dat kan. Nou, en deze grote loods die vroeger werd gebruikt voor houtopslagen en aardappels en zo, die stond al de hele tijd leeg. Is afgeschreven door de gemeente. Lekker Spartaans, hè? Ja, in feite gaat al dat spul plat daar in de komende tijd. Want daar worden allemaal jachthavens zouden daar gebouwd moeten worden. Dat is nog lang niet aan de orde. Dus zolang dat niet is, kan ik die loods gebruiken. Maar heeft toch abonnees? Wat gebeurt er? Nee, ik wil de mensen zo weinig mogelijk verplichtingen opleggen. Dus ik heb geen abonnement. Ik heb ook geen inschrijfgeld. Mensen hoeven zich ook niet aan te melden van tevoren. Ze komen gewoon en ik ben daar. En als ze komen, dan geef ik een training. En wat kost het? €5 per keer. Ja. En hoeveel komen er gemiddeld? Tussen de 12 en de 15. Ja. En nou Joen? Ik kan er maximaal 20, 25 kwijt, denk Ja. ik. Maar dus eigenlijk is het gewoon helemaal net commercieel. Want ik bedoel, Nee, als absoluut de twaasteen, dan geeft het ook terug. Nee, het is ook echt niet mijn bedoeling om daar mijn werk van te maken. Ik heb een volledige baan als fitnessinstructeur in Franeker, bij Shape. En dit is gewoon leuk voor de bij. Mensen die kennis willen maken met een andere vorm van trainen. Die toch echt lekker functioneel bezig willen zijn. Gewoon een uurtje. Dus met z'n voetballen of zwemmen of kaatsen of wat dan ook. Dit kun je altijd doen. En je hebt net, wat ik hier altijd naar de fitness, dan moest ik er weer heen. Het is gewoon saai. Er is gewoon niks aan in zo'n fitnesshal. Nee, maar dat verandert ook. Ja, oké, dat snap ik. Dat verandert ook, want ook binnen de sportschool zijn de veranderingen bezig om die functionele trainingen ook een plaats te geven. Maar ja, dit is gewoon... het is een uitdaging, maar het is gewoon ook leuk. Het is ook gezellig. We hebben ook een hele leuke sfeer. Dus dat maakt het aantrekkelijk. Nou, dan wil ik even naar wat hoors, want wat Stootdorst, dat is nou ik geïntroduceerd onder Urban Gym. Dan doe je het in de stad, gewoon op de treppen. Ja. Maar we zeggen ook dat heel veel mensen draven willen, maar dan willen ze ook niet meer draven. Zat wij dat door, gewoon de street uit, maar trot modder. Ja. Dus even zien naar de mud race. De mud race, ja.
Ja, Alex, ik begin met... Zoet wat voor jou wezen? Nee. Waarom net? Nee, daar word ik moe van, hè? Nee. Door de motor heen kruipen, nee, dat is niks voor mij. Sjoerd? Nee. Nou, een paar bunkers op het parcours. Dat is het. Ja, daar moest er wat doorheen. Maar even wat ik bedoel, dit is leuk, dit is aardig. Door zelf survivalen net helemaal in de drek, denk ik. Maar waarom vinden mensen dit leuk? Het is een uitdaging, denk ik. Dus mensen zoeken... Ja, mensen, het hardlopen heeft natuurlijk wel zijn weg gevonden. Ja, halve marathons, 10 kilometer, hele marathons. Maar op een gegeven moment dan wil je ook eens wat anders. Dus het is natuurlijk heel leuk om met een grote groep te doen. Je meldt je aan en je gaat wordt lekker smerig en gaat al die dingen doen. En uiteindelijk is het wel het doel om de finish te halen. Maar het is heel commercieel. Het is vaak heel erg duur. Een survival wedstrijd die ik doe kost €15. De gemiddelde mudrunner, als je die een survival parcours laat lopen, dan komt hij niet aan de finish. Dat is meer gewoon kermis. Ja. En carnaval. Ja. Oké. Hey, maar Joen... Dus al wel een inspanning hoor. Maar Joen is erin trouwens. Dus dat mensen er nog in willen, krijgt de drok. Ja, laat ze maar komen. Bedankt voor die verhaal. Graag gedaan. Ja, alle jaren in mei dan vieren wij de bevrijding en dan bedenken we de oorlogsslachtoffers. Dit hier is het extra bijzonder, want de bevrijding is zondag Jelien. En de laatste tjoegen die doggen nog één keer haar een verhaal. En Joet Alfons Katan. Mijn naam is Alfons Katan. Ik was 10 jaar toen de oorlog begon. 4 en 5 mei betekenen voor mij veel meer dan nu kan worden gezegd. Mijn ouders en ik vormden een blijmoedig gezinnetje totdat in juli 42 eerst mijn invalide vader en daarna mijn moeder werden gearresteerd. Moeder is vermoord in Auschwitz, vader in Mauthausen. Ik ben de hel die door de nazi's geschapen was, op onvoorstelbare wijze ontsprongen met hulp van buiten het kamp Westerbork. 4 mei is voor mij opnieuw voelen hoe het was toen mijn leven volledig werd verscheurd door het weghalen van mijn moeder en van mijn invalide vader. 5 mei betekent een einde aan iets vernietigends waaraan geen einde zit. Bevrijding van het ondenkbare. De echte bevrijding heeft nog jaren op zich laten wachten, namelijk tot ik mezelf had teruggevonden. Ja, mooi verhaal. Nou ja, mooi verhaal, indrukwekkend verhaal. Morgen hebben we het verhaal van Johnny Bruggenkamp. Jarenlang wist hij net dat zijn huid een Canadese soldaat was. Ja, als een dorp zien Riebewies Helly maar een bliende dat dan ek. Dat soort opmerkingen krijgen de leerlingen van Alex Baalmans gauw eens naar de holle slingeren. Alex houdt rietles om mensen met een auditieve beheinding. Nou, voor de mensen die dorp binnen hebben we voor dit peteer een doventalk. En die vertaalt dat Afke Janna van der Wal. Die verschijnt dus nou al in beeld. Ze is al in beeld en vertelt ze doet dus nou wat ik zei. Dat is ook wel een aparte... aparte zaak. Heb ik nog nooit zien trouwens dat het bij mij gebeurt. Ik denk even van. Okay. Hey, waarom heb je eigenlijk eer neder in de auto? Ja. Ja, dat is Fries, hè? Waarom heb je oren nodig eigenlijk in een auto? Oren nodig. Nou, die heb je ook nodig, maar toch zijn de ogen belangrijk. Je moet zoveel waarnemen als je rijdt. Maar als er een sirene achter ons rijdt? Ja, en dat is een voordeel van de doven, zeg maar. Die omdat ze doof zijn, wordt dat versterkt naar de ogen toe. En ze zien dus veel meer. Maar als een ambulance achter hen rijdt met alle toeters en bellen, dan zien ze dat ook veel eerder dan wij in de spiegels zien. Okay. Dat is gewoon heel mooi ook om dat te versterkt. zien. Ja, versterkt gewoon de zintuigen. Ja, de zintuigen versterkt dat, ja. Ja, maar ik wist eigenlijk helemaal niet eens dat iemand die doof is überhaupt aan zijn rijbewijs mocht beginnen. Nee. Hoe kan dat? Toen ik hiermee begon, dat was in Den Haag, toen kwam er een vader en een zoon, die kwamen bij de balie, bij de grootlandelijke rijschool. En die zei, ik heb een dove zoon en die wil graag rijden. Kan dat? Nou, toen zijn we alles uit gaan zoeken. En dat mag. Ze mogen gewoon afrijden, net als iemand die hoort en ziet. En ze mogen zelfs een tolk mee hebben naar het examen toe. Die dus de examinator gaat vertolken. En het mooiste eraan is, ze zien gewoon veel meer. En ze zijn veel Ben je beter als de gewone? Mensen die die het wil je herkennen, lid het zou zeggen? Ja, ik denk dat een dove, de meeste doven zitten in een kringetje en die willen er wel uit. En als ze dit kunnen,
gaat er een hele wereld ook weer voor ze open. Want ze kunnen autorijden. Zullen we even zien hoe het met Jeroen gaat? Jeroen is dus doof. We hebben het in Haas, wil graag rijbewijs. En wij mochten mooi. Nou. I've been driving all night, my hands wet on the wheel. Met Jeroen. Ik heb het doof. Ik rijd een paar hek. Rijd te gaan. En weer gas. Kijken. Rechts, goed zo. Ik kom een keer met hem. Gepaardentuin. Spiegel kijken. Verkeerslichten rechtdoor. Op tappen. Wat ik moet doen. We've got a thing, and that's a whole red I love. We've got a wave in the air. Red I love. Als ik er vast sta, heb ik veel vrijheid. Kan ik verder naar de verder op toe gaan. Red I love. Ja, prachtig. Jeroen, wat is de kans nou dat hij in de eerste keer slaagt? Nou, hij moet nog even zijn theorie halen. En dan, Maar dat is lastig voor iedereen. Ja, dat is lastig voor iedereen tegenwoordig. Maar in principe moet hij het gewoon in 1 keer kunnen halen. Want de bediening is goed. Ze moet alleen, de automatisme moet erin komen. En ja, het waarnemen zeg maar in de auto. En dat is het belangrijkste voor iedereen eigenlijk. Maar ik bedoel, jij doet dit nu. Ja. Maar zijn er meer rijinstructeurs die dit zouden kunnen? Ik denk het wel. Je hebt wel gebarenkennis nodig. Die heb ik geleerd in mijn periode in Den Haag. Bij je VETA-groep voor dovenschool. En voor mezelf heb ik meer gebaren ook zelf bedacht in de auto voor de bediening. Hoe dan? Nou, als je bediening hebt in de auto, je hebt een koppeling, een rem en gas. Als je wilt remmen, doe je gewoon even een vuist. En als je de koppeling op wil laten komen, laat je hem opkomen. En je doet het allemaal voor het raam, zodat ze het allemaal zien. Bijzonder. Ja. Dat heb je gewoon allemaal al ontwikkeld. Ja, En ik zag ook een iPad inderdaad. Ja, ik heb een iPad, er staan allemaal filmpjes op. En die gebruik ik. Maar er zijn ook mensen waar ik het even op papier teken. En er zijn weer andere mensen, want we zijn allemaal verschillend. En we zijn wel allemaal uniek. Dat je het gewoon even een demonstratie geeft van hoe rij je een bochtje achteruit? Hoe ga je file parkeren? En dan doe je het voor in de auto waar ze bij zitten. Maar er zijn ook heel veel die zeggen van ik ga even buiten de auto staan en dan ga ik even kijken hoe je dat doet. Ja. En ze doen het gewoon na. En geen ongelukken als je dat weet je? Dus dat mensen die doof zijn en alle rijbewijs hebben niet meer ongelukken dan Nee, hebben niet meer ongelukken dan andere mensen. Nee. Nou, dat is voor ons ook een geruststelling. Ja. Nou, dankjewel. Ja. We wensen Jeroen sterkte met zijn theorie. Het zal lastig worden voor hem, want het is altijd lastig. Ja, het is altijd lastig. Ja. En zij gebruiken daar weer een tolk voor. Oh, gelukkig. Ja, dat is wel mooi dat er is. Okay. Ja. Nou, hartelijk dank in ieder geval voor het verhaal. Oké. Heren, bedankt. Doe een soort sterkte, Joen. Maar al die mensen niet bij die het zal wat meevallen, denk ik. Ja, dit wie bient voor Joen. Morgen is Carlos Hogendorp hier te gast. Wij volgen deze louter jonger op zijn waai om carrière te maken in Brazilië. En hij zet weer een nijstapje. Het is het loon dat zijn familie al hier wennet. Dat is morgen. En voor nou een hele mooie Joen verder. Mijn naam is Sjoerd Jan Bruggenkamp. Mijn roepnaam is Johnny. Ik ben een zoon van een Canadese soldaat.